Goeie, daar binnen we alweer bij de podcast van Wrakselje mij het wit en mij de vraat. De oude keer kwamen we op een kwestie van hoe kan dat nou met de menselijke bekering? Is het God die alles doet of moesten wij als mensen het laatste besluit nemen en dat God risico's nam had om dat aan ons oor te letten? En we hebben zijn hoe kunnen die beide zaken bij waar komen? Dat kunnen we toch net begrijpen. En er is een soort predikanten en leiders en mensen die het bezieken willen om alles evangelie uit te lezen aan de mensen die het net leeuwen en die dat net begrijpen kunnen en er net aan willen. En zodoende te kwart doen aan de menselijke verantwoordelijkheid als vaak ook aan de almacht van uw Heere God. Ik wil een paar voorbeelden aan. Het eerste voorbeeld is het voorbeeld van het treinspoor. Als we tussen de treinrails staan en we zorgen dat de rails heen gaan, als het een recht eind is in de vierde, dan lijkt het dat de twee rails die dogs parallel rennen en net binnen waar komen kunnen, dat die dogs bij de hemel binnen waar komen. De binnen theologen west die hebben dat als voorbeeld gebruikt. En zegt, ja, wie kunnen dat net begrijpen. Maar als we bij de hemel komen, dan zorgen we dat beide zaken dogs weer binnen en binnen waar komen kunnen. Het tweede voorbeeld. Jaren had er een boekje gepubliceerd over de filosofie van de wiskunde. En dat heet Flatland, het platteland. En dit gaat over een kosmos als een hele oren vraat, werd er maar twee ruimtelijke dimensies binnen. Net drie, zodat we weten op de aarde. In de wiskunde hebben we het dan over een x-as, een y-as en een z-as. En die staan op en wander met rechte hoeken. En zodoende kunnen we alle kanten uitgaan, op zijde, vooruit, achteruit, op en del. Maar bij dat platteland, flatland, kan dat niet. Want de mensen zorgen alleen nog maar twee dimensies, kennen alleen nog maar twee dimensies en ze kunnen net begrijpen dat er nog wat oors is. Als je daar komen zoest, hoe kan je die mensen aan het verstaan brengen dat er vleermachines binnen die het opgaan? Of raketten die de ruimte ingaan? Of dat er boten binnen die het onder zee doeken kunnen? Of dat je de berg opklimmen kanst? Of onder de waterkuier kanst in de grotten? De mensen zullen dat net begrijpen. En als je aan dat soort mensen uitlezen was wat een cilinder is, ja, hoe moet dat zeggen aan de mensen die het alleen nog maar van platte vormen weten? Dat, wie weten dat er dingen binnen als cilinders, zoals dit blikje. Als je aan haar uitlezen was dat er zoiets bestaat, dan kan je zeggen, nou, aan de ene kant lijkt het op een cirkel. Maar van de andere kant zien, dan lijkt het op een rechthoek. En die mensen zeggen het best heel wees. Hoe kan een cirkel nou een rechthoek wezen? Dat kan toch heel en al niet. Waarom? Wat is het probleem? Die mensen kunnen alleen nog maar denken in de verband van twee dimensies. En net in drieën. Nou, vaak is het zo dat wat we op aarde zorgen en begrijpen kennen, met drie dimensies, dat net alles is. Want waar is de hemel? Is de hemel echt buiten de kosmos? Of is het in een dimensie die we net zien, als vaak net begrijpen kennen? God is meer dan we, en we kunnen net alles begrijpen. Dan kom ik op mijn tweede voorbeeld. C.S. Lewis had de Narnia-boeken geschreven en een van deze heet De Zilveren Stoel. En daarin binnen er een paar mensen die van Narnia komen en die komen in de onderwereld.
En als ze in de ondervraat komen, dan komen ze daar mensen zien die net weten van de echte vraat, de boppenvraat. Dat ja, probeer u uit te lezen dat er echt een boppenvraat is, die mooier is. En dan zeggen ze de mensen, benamen de witte heks, die zei van hoe kan dat toch? En ja, zeggen ze, nou, daar is de zinne. En de zinne jouwt een protte lucht. En de heks zei, een zinne? Wat is een zinne? En ja, zeggen ze, een zinne is als een grote lampe en die hing het in de lucht. En de heks zei, hing het aan wat? Hing het van wat? En dan denken ze, ja, hoe kunnen we dit die mensen uitlezen hier? Want hier onder de grond kunnen dingen alleen nog maar ergens aanhangen. En dan zei de heks, vanzelfs bestiert dat net. Dat kan toch net. Je bent een hartstikke heel wees. Binnen wie heel wees? Nee, het binnen mensen die het net begrijpen kunnen. Die hebben een tekort. En wie weten dat God volle meer is als de mensen. Hier alleen heen wie een hoen, een doberman. Nou is het zo, ik hoe is hoen wil trainen en sissen om dingen te doen of dingen te weten, maar ik hoe hem een hele protte ding net uitlezen. De hoen kon me net begrijpen als ik bepaalde kwesties zou proberen om het aan de hoen uit te lezen. En de hoen is minder als een meisje, maar een meisje is minder als ons God. God kan net alles aan ons uitlezen. Hij beziekert het in zijn woord. Hij is welkom in menselijke taal om te bezieken om de dingen uit te lezen aan ons. Maar we moeten net denken dat we met ons lietse verstaan alles begrijpen kunnen. Dat kennen we net. Like als de hoen de mensen net in alles begrijpen kan, zo kennen we God die ons maken had net in alles begrijpen. En dat de mensen nou zeggen, ja, maar we moeten het al begrijpen kennen, want anders dan bestiert het net. Dat is hartstikke heel wees. Want dan zei je God, dat moet minder wezen als us, want wie moeten jou begrijpen kennen. En dat kent toch net. Dus nog een laatste voorbeeld. Want we hier alleen wie een dominee en die kon net begrijpen dat als God alles uitkiezen heeft, dat we dan nog keuze maken kunnen. En dat de evangelischen dan zijn, dan moest God aannemen, maar een Leauwen Komt, dan zijn de dominee en andere leiders in uw kerk dat kennen. Wie kunnen God net aannemen? Alleen nog God kan ons aannemen. En als we lid binnen in de wiere kerk en dood binnen, dan betekent dat God ons aangenomen had. En uit uzelf kunnen we niet doen. Maar zo is het net correct dat ik bezocht om het aan uw dominee uit te lezen. En in die tijd wie ik docent natuurkunde. En toen zei ik, zien de dominee, vaak kunnen we het zo een beetje begrijpen. Sinds ik heb 2 blokjes ijzer. Ze lijken hetzelfde, ze wegen hetzelfde, ze zijn dezelfde kleur en het lijkt hetzelfde materiaal, maar het is niet zo. Want de ene is een sterke magneet en die andere is gewoon een blokje ijzer. Hoe kan ik nou weten wat de magneet is en wat het ijzer is? Hokker blokje lukt de oren aan. De meesten zo'n gauw zeggen, nou vanzelfs de magneet lukt het ijzer aan. Maar dan zeggen ze, hoe kan dat toch? Als ik de uiteindenbeen waar had, dan lukt je ze naar aan. Hoe kan dat? Ja, hoe kan dat? Ja, ik zeg, want het is zelfs zo dat wat het blokje ijzer is, daar terug dat er een magneet is, ik andere blokjes ijzer aanlukken kan. Hoe kan dat toch? Want de kracht komt alleen nog van de magneet. Hoe kan zo'n blokje ijzer nou een magneet aanlukken? Een mensje kan dus net God aannemen, alleen God kan ons aannemen. Maar toen zei ik nee, want het is de magneet die veroordeelt wat in het blokje ijzer. Want de sterke magneet die had een magnetisch veld rondom. En dat magnetische veld dat veroordeelt wat in het blokje ijzer, zodat dit blokje ijzer echt een magneet lijkt te worden, tijdelijk vanzelfs. Dit is de domeintheorie.
In een blokje ijzer, daar zitten lietse deeltjes, lietse stukjes, en die liet je op lietse magneetjes of kompasnuddeltjes. En als je nou een gewoon blok ijzer hast, dan gaan al die nuddeltjes verschillende kanten uit. En daardoor is er geen echt magnetisch veld, want die heffen een ander op. Maar als je echte magneet hast, daar binnen ook domeinen, maar die wijzen alle keren naar dezelfde kant en daardoor hebben ze een magnetisch veld. En als dat magnetische veld nou bij het blokje ijzer komt, dan worden ook sommige daarvan een beetje aanlutsen, zodat ze ook meer rug beginnen te likken en daardoor ook de kracht hebben om de magneet aan te lukken en ook andere blokjes ijzer. En ik zei, dat is vaak een voorbeeld dat u snel te kennen hoe wie God aannemen kunnen, nadat hij uw hart verloren had, door Heilige Geest, die daardoor maakt dat wij ook God lief hebben kennen, dat wij hem zieken kennen en hem kennen willen. Nou, uiteindelijk komen we dan weer op de laatste kwestie. En als alle christenen het eerst binnen dat God almachtig is en dat wij verantwoordelijk binnen, dan is er nog heel tijd het verschil tussen de christenen die zeggen in uzelfs, zonder het werk van Heilige Geest kunnen we daar niet van dwaan. En oren die zeggen, ja, we hebben nog zoveel goeds oorhulden dat we dat nog al dwaan kunnen zonder het ingrijpen van de Heilige Geest die maakt dat we tot het Leauwen komen. En God is al de eer. Nou, aankomende keer zullen we dan eindelijk hebben over de oudere zoon. En dat is nog een heel verhaal apart. En dan.